RTV NOF gaat in deze serie langs de streekboeren in onze regio om te zien wat voor effect de coronacrisis had op hun bedrijf. Is een afzet aanname of neemt de belangstelling in lokale producten juist toe? Wij nemen je mee naar een paar streekboeren in onze regio. Deze keer ben we bij het familiebedrijf Rispens Skippertjes. Ik ben zelf dol op skippertjes, maar hoe we dat precies maken? Nou, daar kunnen hun iets vol meer over vertellen. Ik ben nu bij skippermelkerij Maatschap Rispens in Moarre. Dat gaan we hier maar de band opzetten. Die zien dan ook de rondleiding hier even Jan en Kimmer in mooi doorheen rennen. Dit is eigenlijk het begin. Je verklaren we ons meestal. Om de ziektes te voorkomen hebben we hier eigenlijk bedrijfskleding. En nou, dan gaan we overal en klompen of lezen. En dan kunnen we hier eens onder de dus, en dan kunnen we de stal weer in zien. Nou, hier bij de melkerij. Hier melken we 2 keer thuis. Maar je zit normaal dus al je skiën. Ja, de 2 keer thuis komen de skiën bij heen en dan komen ze in de melkput en dan melken we ze. Morgen ze om 6 uur en middags om 4 uur melken we ze. En hoeveel skiën ben je dan? We melken nu 220 skiën. En dan nou ja, komen ze eigenlijk direct binnen de padstal. De melk klaar is. Dus zo hebben we de skiën zien. Eerst hebben de drachtige skiën. Deze gaan een paar weken te lamje. En dan kunnen we ze ook weer melken. Het skiep moet eerst wel lamje aan voordat we ze weer melken kunnen. En dan voor die tijd hebben ze een skoftje rust. En dan kunnen ze weer melken worden. Je bent ongeveer een 400 skiën melken. Dus er zijn nog wat lammen bij. Dus, melken momenteel 220. Er staat er eigenlijk vaak een kerpel die staat droog. En dan de lammen erbij. We halen 3 periodes van lammerij in hier. Dat proberen we eigenlijk te doen om de melkstroom in hier ja, zo gelijk mogelijk te houden. En dus voor de skip hadden we dan eigenlijk meer rust. Als we van hey, het skip kan net, nou ja, kan het langer melken aan eigenlijk. Nou ja, dan kan het mooi droog staan. Had er eens een periode om mee uit te rusten en dan weer bij op te komen. En dan kunnen we lamje en dan kunnen we dan weer vol zien eigenlijk. Dit is een Frans melkras. Het is een ras wat een soort melken houdt. Het kan eigenlijk het hele jaar door, het lamje, maar het kan eigenlijk het hele jaar door melken aan. Normaal bij een vleesras dan houdt het na 3, 4 maanden wordt het op. En dit is een, ja, die heeft goede melken, goede gehaltes. Dus ja. Wij staan nu in de melkput, maar ik heb eigenlijk geen idee wat hier normaal gebeurt. Maar Janita die kinderen die meer over vertellen, dus ik zal even haar het woord Jan. Ja, we staan hier in de melkput. Hier worden de skiën 2 keer thuis molken. Dan komen ze daar, via die kant komen ze de saai in. Zo, en dan rennen ze helemaal naar voren toe. Dan vloeien ze hier altijd in. Dan hadden altijd heel veel zin in om te melken. Dan staan ze al klaar voor het stek. Dan rennen ze de saai in en dan slaat het dwars om. En dan gaan ze al een eigen vakje waar ze hun biks krijgen kunnen. En nou ja, nou staat het op speelstand, maar dan hang je al deze apparaten, die hang je dan samen heen. En nou eerst maaien we ze skip met een doekje, alle skip. En dan kunnen we deze optillen en dan begint hij te zoegen. En dan kunnen we ze er zo onder hangen. En nou ja, dan wordt het skip molken. Zie je ja, ongeveer een liter per keer, gemiddeld bij. En nou ja, als het apparaat denkt van nou ja, er komt nou net meer genoeg melk uit, dan halen ze hem eronder bij. En nou ja, als het skip al je kleven in de hele riegen, we doen per kant, zitten 20 en aan die kant kan ik 20. Nou, en dan gaat het stek, daar kunnen we die omheen doen. En dan rennen alle 20 skip tegelijk rennen eruit. En dan draai je het stekje om. Druk op het knopje en dan komt er een big zien voor alle skip. Kunnen we nu onder en doen we dat stek weer open. En dan kunnen we alle 20 erin. En zo melken we alle skip. Het
melk met kleur is, dan wordt de melk eigenlijk via onder de grond, via de leiding naar de melktank. Hier bewaaien we de melken. En als we dan genoeg melken hebben, eigenlijk zeg maar, kun je de schippenmelk eigenlijk zonder dagen bewaaien. En vaak dan doen we het van 4 dagen en brengen we het voort. En dan wordt het in Oosterwolde verwerkt tot de cheese, zeg maar. En die cheese komt eigenlijk bij de streekboer. En die proberen we zat te verkopen. Nou, Ja, dan neem ik hem nou even mee naar Heid. Die zal hem daar even wat meer over vertellen. Want we hebben hier een heel andere winkel dan je hem verwacht heeft, denk ik. We hebben hier een winkel eigenlijk altijd van agrarische producten. Daar is mijn Heid vroeger maar begaan. En ja, dat is steeds verder uitbreid en uitbreid. En toen ik ben dus in de maatschap kwam en die wonen we. Ik word uitvinden die ben begaan te skipmelken. Ja, dan komt er ook skippencheese. En die moet ook weer verkocht worden. En dat ligt bij de streekboer. Maar we hebben zelf ook al iets winkeltje. Ik heb misschien, daar heb ik de cheese te lezen. En zo verkeer je van mij om mensen die hier komen. Uit dorp, uit de omgeving wel, maar zal uittrekken in nog meer winkels. De coronacrisis had bij de streekboer een plus gebracht, omdat mensen lokaal keerpje willen. Maar dat betekent ook dat er grenzen dicht zijn, dat er geen export is. We hebben een heel mooi lijntje met Amerika hier. Daar is één zending cheese heen gaan en de tweede die zoet erheen of die is correct onderwijs gaan nog. Maar ja, daar staat het ook stil. Daar is de verkoop bij waar er in een hele goede horecaketen waar er aan ben. Ja, die mensen reizen hier nou net, de horeca is dicht, dus daar staat het ook stil. We gaan er een stukje steen, dus ik zou zeggen, pak een stukje en proef een stukje, want toch is een beetje kinder, ga ik wel vanaf. Nou, ik ken het, maar ik vind het wel lekker. Ik zou hem even beoordelen. En dat is echt lekker. Ja. Zullen we een stukje? En dan ben ik benieuwd wat de cameraman ervan vindt, die proeft nou ook even. Zijn gezicht beloekt net verkeerd, de tomme komt omheen, dus hij maait het ook. Dus dat is een goed teken.